Oké, dan mag je wat mij betreft alvast gaan aandraven. Even wat loswerken. Wat volters pakken voor jezelf, wat stelling. En dan denk daarbij om je houding. Dus recht zitten. Vooral wat rechter schouder naar achteren drukken. Heupen recht in het zadel. Zo, ja, braaf. Ja. Waar zijn we hier? Wij zijn bij de familie Boonstra. En we zijn op een trainingsjong van Fleur op. En wat is Fleur op? Fleur op, Sahit is een showgroep. En het is een showgroep die riet uiteindelijk op dameszadel. Ja. En dat is hier een hele bijzondere houding, zeg ik wel. Ja, we zitten maar bij de voeten naar links. Ja, zo rieden ze vroeger. Ja. En deze club bestaat al sinds 1992, dus dat is al een mooi skoft. En als ik daar zei, ja, dan gaat deze training direct wel pittig aan taak. Ja, dan moet ik wat gebeuren. Ja, zeker. Ja. Dit ziet We hebben je, nou op het moment wat een pauze, want nou ja, we hebben net vol optredens, dus we zijn bezig met een proef. Het is ontzettend leuk. Je doet iets met z'n allen en dat komt meestal niet voor in een paardensport. En je kan nu zoiets moois creëren met die blauwe jurken en een mooie muziek eronder. En het applaus, dat maakt het ook zo leuk. Ja? De eerste paar keer heeft het ontiegelijke spierpijn. Daar ben we heel eerlijk in. Maar ik kan bij haar heel goed zien hoe het vers is. Ze is maar die voeten dus onder een steun en die orenvoet die leunt op een steun. Dus je kan wel aardig klemmen. Dus het is net als er heel snel afvalt of zo. Met z'n tweeën. Ja. En dan pakken we daarna de linksomkeert. Ja? Zo'n zadel wordt tegenwoordig niet meer gebruikt. Het was vroeger dat de dames ook konden rijden. En ja, die hadden een jurk aan. Dus ja, dat moest natuurlijk wel een beetje fatsoenlijk op het zadel of op het paard kunnen zitten. Dus dan is dit zadel uitgevonden. En de meeste zadels waar wij op zitten, die komen ook uit 1800. Dus goed opletten. Zoek je partner. Dus ernaast komen. Ernaast. Ernaast. Dan met tweeën van hand veranderen middendraf. Dus wel met z'n tweeën blijven in de middendraf. Dus met z'n tweeën blijven. Je zit het allemaal een iets probleempje. Wat is er aan de hand? Nou, we willen heel graag wat nieuwe leden erbij. Vorig jaar hebben we nog een show gehad met een achttal. 8 Friesen, 8 vrouwen. Ja, hartstikke mooi. Nou, dat willen we heel graag weer. En nu is het pas niet om een zestal op een been te krijgen. En ja, we willen vreselijk graag dat we nieuwe leden erbij krijgen. Gewoon proberen. Gewoon even contacten en dan probeer je wat. Meestal puurschinders wel proberen. Die zijn alweer tiergebraaf. En dan komt gewoon een cadeau. Hartstikke leuk.